Guus, het is weer zoiets. Voor een drietal sterk is het de hoogste tijd. Vol spanning stonden ze door te wachten. Maar veel we ze onthullen, duiken we diep in hun gedachten. Eens zien wat gij verschieden in mijn glazen bol. Wem zien deze heersers? Wat is hun verhaal? Ik zie tussen deze drie een enorme sterke band. Nog sterker dan zo'n knoop. Deze liers leggen bij Jong Nederland. Was dat al een hint? Wem zal het zeggen? We gaan zo op alle drie, één voor één, de focus leggen. Ik zie in een baksteen, een park en een oven in de vorm van een ring. Ik weet het al. Dit trio komt natuurlijk van basisschool de Groenling. Deze jeugdige heersers zien van hetzelfde geslacht. Maar zien het dan de jongens of de meisjes uit groep 8? Ik zie oranje, groen, zwarte shirts, quads, motoren, tractoren, versengels en DJ-sets. Dat past natuurlijk bij jongens en bij meisjes. In kapel zien we niet ooit. Maar het wordt toch steeds duidelijker in de glazen bol van mij. Een prins en zijn 2 adjudanten stappen hij straks in het licht. Een van de adjudanten kent een keigoeie mop en humor geen gebrek. Wat ziet een smurf als hij tegen een bouw botst? Och nee, weer een blauwe plek. Oh. Hij is al nog super sociaal en komt nooit te laat. Als keeper staat hij voor zijn team paraat. Zijn lievelingseten is Chinees en een honk is zijn favoriete dier. Maar die 2 dingen hebben niks met een te maken, hoor. We gaan gewoon weer. De andere adjudant wist het zeker. Deze kans kreeg ik maar 1 keer in mijn leven. Hij kijkt uit naar de onthulling en gaat straks alles geven. Vorig jaar bouwde hij met aan een vaste lovenswagen. Hij heeft het zeker in zich om de verantwoordelijkheid van zijn rol te dragen. Want als betrouwbare lidste man bij PEC 20 rent niemand hem voorbij. En ook vandaag staat hij zijn menken met zijn kamerui aan zijn zee. En nou onze jeugdprins, een vaste lovensvierder, puur zang. Daar staat dan nou te denken, wat lult hij minstens nog lang? De spanning onder dat doek is als niet meer te hooien. Maar toch heet nog niemens de prins gerooien. In de glazen bol zie ik zijn herinnering van 3 november helder voor mij. 's Avonds wachten bij de telefoon, die er net gaat te stil ligt. Het zal hem wel niet meer leren, de tijd is hasem. Maar toen ineens ging dat ding af en klonk er een bekende stem. Wil sticht de nieuwe jeugdprins weren van de Kuzoet Kapel? Ja, zeker wel. Nou moet hij het eindelijk verklappen. Nou hoeft er niemand meer in zijn smoesjes te trappen. Kuusjes en Kuus, jij zult wel snappen. Jij mag haast beginnen met klappen. De glazen bol laat zien dat het daar er zo afgaat. Doet dat ook met een moer. Voor ons nieuwe adjudanten en onze nieuwe hoerigheid. To know who came to turn up at their favorite festival. Turn up! I need some people, some party people, to jump on stage and rage with your bro. Oh, that's why I'm calling all my ravers, dressed in candy flavors. Calling all my hipsters, too cool to be my listeners. Calling all the scenesters with ironic t-shirts. Say no to drugs, gay for pay, and free Justin Bieber. Excuse me, who are you? Hey. Excuse me, who are you? Hey. I am the conductor, the beat is your instructor. All aboard! Get on that party train. Get on that party train.
Ja, Kuuskes en Kuus. Hij staat zo voor het nieuwe jeugdtrio van 2026. Adjudant Rens, Adjudant Gip en jeugdprins Ties. Ik denk dat onze nieuwe jeugdprins ook een klein woordje overreed voor de Kuuskes en Kuus hier in de zaal. Dag, mijn Kuuskes en Kuus. Op 3 november zaten we vol spanning te wachten op het telefoontje. Ik hoop blij met de vraag of weer dit jaar de jeugdtrio wil zien. Weer de vuurpret kan beginnen. De eerste keer samen met de jeugdtrio foto's maken en de eerste keer samen met de jeugdtrio. Eigenlijk over weer spoed te zijn. Echt duidelijk in het goed op die beginnen. We hebben super veel zin in het jongen. Dat we er een fantastische vasteland van maken. Ga tot voor. Stel op in de tent. Ook met vasteland en geven 100% aan. Nog einde keer. Ga ze op de kwart. Het veld of in de tent. Ook met vasteland geven 100% aan. Dankjewel, jeugdprins Ties, voor die eerste wiezebeurt. We gaan ook de Rood van 11, de jeugdrood van 11, even aan alle mensen in de zaal voorstellen, zodat iedereen ook weet wem dat er even op gaat. We beginnen met de medailles voor het jeugdtrio. We beginnen met Rens Neesen. Die mogen een stapje naar voren doen. Moest even de adjudant Gip Kovacs. Onze jeugdprins Ties van den Goor. De roodsleden weer nou één voor één bij naam genoemd en die mogen hier even een klein stapje naar voren doen en krijgen dan onze jeugdroodsmedaille opgangen. Izzy Fransen. Eva de Groot. Rafke Kruisberg. Finn Reinoud. Ise Stappers. Liv Draak. Anne Jansen. Jek Jacobs. Koen Assis. San van Zwienen. En last but not least, Bobby Scheres. Ik denk dat onze jeugdprins staat te popelen om de eerste Polonaise van vandaag in gang te zetten. Ik geef het woord aan de DJ. Welkom zeggen wij in de kapotmakerij. Deze dag ons thuis. Flink feesten is de moord, zelfs de tapkraan uit het woord.
huisje bouwen!